Welkom bij deel 3 van mijn video-serie over mijn Tour of Britain 2025. Een fietstocht door het Verenigd Koninkrijk. In deel 3 bespreek ik het tweede deel van Land's End John O'Groats. Ik speelde al langer met de gedachte om de tocht Land's End John O'Groats te gaan rijden. En in 2025 had ik de mogelijkheid om dit te gaan doen. Hiervoor heb ik een plan gemaakt. Ik heb over hoe ik dat wil aanpakken heb ik een video gemaakt. Die kun je terugkijken op mijn YouTube kanaal. En dit is een weergave hoe ik het gedaan heb. In deel 1 heb ik verteld hoe ik van Apeldoorn naar de stad in Land's End ben gekomen. Dat heb ik fietsend gedaan. In deel 2 heb ik het eerste gedeelte van de route Land's End John O'Groats besproken. Het zuidelijke gedeelte. En in dit gedeelte wil ik het over het noordelijke gedeelte hebben. Zoals ik al zei, ik ben dus vanuit huis naar de Hoek van Holland gefietst. Daar heb ik de boot gepakt naar Harwich. Van Harwich naar Land's End. Van Land's End weer terug. En dan het hele Verenigd Koninkrijk door naar John O'Groats. Vandaar weer op de fiets naar huis toe via de North Sea Cycle route naar Newcastle. De boot gepakt. IJmuiden en weer naar huis gefietst. Alles bij elkaar is een tocht van 4000 kilometer. In deze aflevering gaat het dus over het noordelijke gedeelte. Dat gaat over Midden-Engeland, het Lake District en Schotland. De basis was de route van British Best Bike Ride. Maar ik heb dat zelf naar eigen inzicht aangepast met Komoot als ik dat wou. Dus ik rij al soms vaak routes, maar ik vul dat aan naar eigen inzicht. En Komoot is voor mij daar een hele fijne tool voor om dat te plannen. Ik heb deze tocht gereden op mijn Baobab bike. Ik heb deze fiets, heb ik ook de European Divide Trail gereden. De tocht van Portugal naar Noorwegen. Een fiets die speciaal naar mijn wensen gebouwd, met een stalen frame. Ik ben daar erg tevreden over. En ook over die fiets heb ik een video gemaakt. En die kun je ook terugvinden op mijn YouTube kanaal. En daar leg ik precies uit hoe die fiets gemaakt is. Waarom ik voor bepaalde keuzes heb gekozen. En ja, ik zou zeggen, als je geïnteresseerd bent, kijk even. De vorige keer was ik geëindigd in de buurt van Liverpool. Even langs het stadion geweest. Enfield Road, dat is toch wel leuk. En ik eindigde op de camping met de buren die ruzie hadden dat ze wegreden met de daktent open. Een bizarre situatie. Nou ja, door die situatie was ik vroeg wakker en ben ik vroeg opgestaan en vroeg op pad gegaan. Dus zo heeft ieder nadeel ook weer een voordeel. Hè? Dus dan zie je de ochtendzon. En dan kom je zo'n bordje tegen. Hè? Kill your speed, not a cyclist. Ja, dat is toch wel mooi zo als ze dat op zo'n lantaarnpaal plakken. Ook weer langs kanalen vandaag. En ja, het was best aangenaam weer. Ondanks dat ik best wel vaak het gevoel had dat ik op een waterfiets reed in plaats van op een gewone fiets. Was het deze dag wel heel aangenaam en vredig. Met de zwanen die rustig door het kanaal, door het kroost zwemden. Heel erg lekker. Onderweg even bij een restaurantje met een leuke oude trekker voor de deur. Een kop koffie gedronken. Ja, genoten van het ochtendlicht over het kerkhof. Super mooi. Het kerkhof natuurlijk niet, maar het licht is ontzettend mooi. En ja, dit is wel heel typisch Engels hoor. Dit is, ja, en, laat je toch niet helemaal los. Ik heb altijd in de tankstations gewerkt en dan kom je bij zo'n tankstation, toch wel een beetje een oud vervallen ding. Ik denk van, dat is toch wel een fotootje waard. En de ochtendmarkt wordt volop fruit verkocht. Het was, ja, tot de loop van de dag wordt het toch wel wat regenachtig. En ik kwam deze twee dames tegen en die gingen naar het eiland Man. Ik heb best wel wat aardige mensen gesproken die daarheen gingen. Die blijkbaar toch best een populaire bestemming. Dus misschien ook maar eens op mijn lijstje zetten. Ja, en ik zei al, de tocht ging vooral ook langs kanalen. Dat is lekker makkelijk fietsen, dat is vlak. En, maar ja, wel regenen en verschuilen onder een brug voordat de meeste regen weer weg was. En dan komen we weer verder.
En hier zie je uiteindelijk de zee met die onder, ja, hier valt het droog onder de invloed van eb en vloed. Dat zie je heel veel, dat hele stukken helemaal droog vallen. Lunchen bij een restaurantje. Ja, voor de Engelsen is het al gauw mooi weer. Wat wij matig weer vinden, vinden zij al heel snel mooi weer. Nou, ik was redelijk betijds bij een camping. En die camping lag ontzettend mooi aan een baai. Je zit hier ontzettend goed. En nou, ik kwam er een beetje uitgeput aan. En die camping-eigenaar zei, ik heb wel een mooi plekje voor jou. Hij zei, dat is hier zo. Hij zei, dat is helemaal in een hoekje, daar sta je heel rustig. Er zijn wel hoeveelheid, behoorlijk wat kinderen op dat veld. Maar daar heb je geen last van. En nou, ik heb mijn tent erop gezet en hierachter zie je die kinderen. En dat is, werd me duidelijk een Engels fenomeen. Dat is de Duke of Edinburgh Award. En dat is iets, dat de kinderen aan het eind van hun school, lagere school, begin middelbare school, gaan ze een wandeltocht maken. Dan moeten ze zelf hun spulletjes meenemen en ze moeten lopen op een kaart. Het is een soort survival tocht als het ware. Het is heel vormend. En nou, je kunt dat in diverse categorieën doen. Brons, zilver of goud. En ja, dat is heel populair. En heel goed. Ik denk dat wij dat in Nederland ook zouden moeten doen. Deze camping had ja, wederom een wasmachine. En ja, daar kan je als fietser heel erg blij mee wezen. Dus ik heb lekker even mijn rommel heb ik uitgezocht. Lekker gewassen en weer verder. 'S Avonds naar het strand. En het is, de invloed van eb en vloed is hier heel zichtbaar. Dus het was droog gevallen. Maar ja, 's avonds was het een stuk minder. En het was heel veel wind. Ik stond gelukkig nog achter dat muurtje. Dus dat hield een klein beetje de wind eruit. Maar in de tent ook de hele nacht, jongen. Echt geklapper. Dus ja, je bent dan heel blij met je oordoppen. Want anders slaap je gewoon niet. Nou, de volgende dag weer verder. Ja, hoe Brits kan het zijn. Hè? En ik had al vaker over gehad over dat de Engelsen zijn gek op bordjes, hekken, private terrein. Dus alles zetten ze af met hekken, sluiten ze af met sloten. Het is echt bijzonder. Maar ja, je rijdt over het landgoed van je rijdt over de wegen van dit landgoed. Het is wel een hele mooie route heb je dan. En ja, hier zie ik weer zo'n typisch Engels weggetje met ze zijn heel smal en je ziet hier ook verderop zie je die uitwijkhaven waar je dan elkaar moet passeren. Ja, het is de uitzichten, het is en blijft ontzettend mooi. Het is echt ja, wel heel bewolkt, maar ja, dat weet je als je in Engeland gaat fietsen, dan heb je veel bewolking. En ja, dat zal ook niet anders worden ook. Het is een beetje Zweeds, hè, van die ruige riviertjes. En ja, blijkbaar hadden ze een poging gedaan om de lokale juwelier te overvallen. Crime Scene Investigations, live aan het werk. Nou, deze Triumph die heeft de tand destijds wat minder doorstaan. Hij is aardig aan het roesten. Je ziet heel weinig oude auto's hier in Engeland. Het is, ja, het is ook zo nat, dus ja, het rot ontzettend snel weg. Hè. Ja, deze foto heb ik ertussen gedaan vanwege die vormen van die lijnen op de weg. Dat zie je heel veel. Het is niet zo dat degene die het geschilderd heeft dronken is geweest. Maar ja, op deze manier wil men mensen waarschuwen voor naderend gevaar. Voetgangers, oversteekplaatsen, zulke soort dingen. Dat zie je heel veel van ze zijn ontzettend bezig met schilderen op de weg. Heel vaak zie je ook het woorden slow op de weg, dat je rustig aan moet doen en zo. Ja. Nou, nog even een vergezichtje in de Lakes, want we zitten in het Lake District. We zitten het was toch dermate slecht dat ik besloten heb om een hotel te nemen. Het had 's middags allemaal geregend en om dan je tent in zo'n sompig grasveld op te zetten, dat is niet echt fijn. Ik was bij Widdermere en hier hebben we Widdermere Hotel. Het ziet er heel deftig uit, maar het was gewoon een normaal hotel. Het plaatsje is heel toeristisch, heel pittoresk, heel leuk, heel erg gaaf. En nou ja, niet iedereen komt op de fiets. Er zijn ook mensen die komen met hun Aston Martin. Ja, daar kun je alleen maar van dromen, zo mooi. En dat toeristisch is, dat zie je wel aan dit. Dat je
dat het bordje voor de bagage op een slagruimte ook in Chinees aangegeven wordt. S'avonds nog even naar de pub om een biertje te drinken. En die was er best bij tijds. En als je dan best bij tijds bent en je zit in een hotel, dan heb je toch iets minder werk. Maar ik had net de vorige dag had ik mijn was allemaal gedaan. Dus dan heb je wat tijd over. De volgende dag weer verder. Ja, dan moet je de keuze maken. Pak ik die motorfiets of mijn eigen fiets? Nou, het is toch maar mijn eigen fiets geworden. Wachten voor de pont om het Leek over te gaan. En ja, we zitten midden in het Leekdistrict. En ja, en dan lang aan de overkant van het meer, dan fiets je over zulke paden. Ontzettend mooi. Het Widdermeer, daar fietste ik langs. Dat is het grootste natuurlijke meer van Engeland. Dat is echt mooi. Hè? Dus, kijk, en die dreigende wolken, dat is mooi voor de foto. Maar ja, voor de werkelijkheid is het natuurlijk wat minder. Want ja, de regen kwam. En je ziet hier op die weg zie je iets liggen. Dat is heb ik opgeraapt, dat is een regenbroek. Die heb ik later maar toch weer aan David gegeven. Die kon hem goed gebruiken in IJsland. En dat het minder weer was, dat zie je wel. Want het waait hier als een gek. Ja, en nu had ik hem nog van de zijkant. Maar ja, er zijn ongetwijfeld ook hele stukken geweest dat ik hem tegen had. En ja, dan moet je er tegenin fietsen. Nou ja. Kijk, dit is ook wel Engels natuurlijk. Hè, met al die muurtjes van die leistenen. Mooie verkeersbordjes. Hier heb ik een kop koffie gedronken met een scone. Dat is natuurlijk echt ontzettend lekker Engels iets met clotted cream en jam. Er is nog een hele discussie of dat je eerst de jam moet doen of eerst de clotted cream. Nou, mij maakt het niks uit. Dit was wel een restaurantje met bijzonder wat. Je had een hele uitgebreide veganistische kaart. Voor sommige mensen is dat heel prettig natuurlijk. En je ziet dat in Engeland wel meer dan in Nederland, maar toch nog niet zo heel veel. En wat je wel overal zag, dat was iets voor de honden. Mensen zijn gek op honden en overal heb je, dus overal staan op de bar staan wel hondensnoepjes. Op een bordje staat er buiten van dog friendly en hier had je zelfs een dog menu. Dus je kon zelfs voor de hond mee eten. Ja. Kun je in Nederland, heb ik dat nog nooit gezien. Verder, dat het hier veel regent, dat zie je wel aan de ontzettende hoeveelheid mos op de stenen. En de hoeveelheid water wat naar beneden komt. Het is wel heel mooi. En dan fiets je tussen al die varens door. En het was prachtig. Het was een enorm mooie route. Maar ja, ik werd weer geconfronteerd met een bord road closed. En je ziet dit pad dat voert mijn route. Ik reed de 7. En je hebt nog de C2C, coast-to-coast route ging ook hier langs. Ik denk, ik gok het er toch op. Kijk, je ziet hoe mooi het was, jongen. De lucht was ook heel dreigend. En ik was al wel een kilometer of 5, 6 verder of zo. En ik denk van, nou, dat is niks aan de hand, joh. En op het laatst, ja hoor, een enorme graafmachine waar de sloot aan het uitbaggeren. En aan de andere kant een enorme vrachtwagen. Ja, het kostte me heel veel moeite om er langs te komen. Dit keer waren de mensen niet zo vriendelijk. Maar ja, tanden elkaar en verder. Want ja, het was toch wel de moeite waard. En die route was zo ontzettend mooi. Ik had dat niet graag willen missen. Dus ja. En anders moet je over een drukke verkeersweg. Ja, dan zit je tussen auto's en dan zie je ook het landschap niet zo mooi. Dus ja, het is. Daarna, het is prachtig. Je gaat echt de bergen in. Je merkt gewoon dat het Schotland eraan komt. En het is wel eindeloos klimmen. Het is zwaar. Maar ja, het is wel heel, heel erg mooi. Het zijn van die hoge vrachtauto's. Heel bijzonder. Dat zie je in Nederland niet. Ik heb later even nagezocht. En hier zie je dan een foto van het internet. Want ik heb deze auto's wel zien rijden. Maar ik was niet snel genoeg om een foto te maken. In Nederland mogen de vrachtauto's niet hoger dan 4 meter zijn. In Engeland is er geen beperking voor. En je ziet dus heel veel vrachtauto's die net geen 5 meter zijn. Enorm hoog. Heel raar gezicht. Die vrachtauto's zijn dan 2,5 meter breed en 5 meter hoog. Het is een heel raar gezicht. Ja, je kan wel veel meer meenemen. Dus het is wel heel efficiënt. Nou, vanwege de regen dan rijd ik op mijn fiets en dan heb ik een lampje achterop heb ik aan. Dat laat ik hier even zien. En ja, dat is, geeft wel een beetje extra veiligheid. En uiteindelijk fiets ik zo Schotland in. Welcome to Scotland.
En je ziet hier, het wordt meteen, het was al heuvelachtig in het Lake District en hier ook, dat blijft doorgaan. Het is, ja, de koeien blijven altijd nieuwsgierig. De dorpjes door de regen, het toont een beetje troosteloos. Maar ja, dat hoort wel bij Schotland natuurlijk. En ja, dit is wel wat ik mij ook in gedachten had van Schotland. En waar ik van tevoren ook over nagedacht had van ja jongens, het kan maar zo wezen dat tijdens mijn tocht toch veel regen heb. Nou, tijdens deze episode heb ik echt heel veel regen gehad. Nog veel meer als de voorgaande weer. Ik heb het een beetje na zitten tellen en ongeveer 60% van de tijd heeft het geregend. Ja, het hoort er gewoon bij. Ik kwam hier langs een afslag van Lockerbie. Ik heb er nog over nagedacht om erheen te gaan, maar het lag niet op mijn route. En Lockerbie, daar is natuurlijk in het verleden, in de jaren 70, is daar een keer een vliegtuig neergestort na een terreuraanslag. Maar ik ben toch doorgegaan en mijn route verder vervolgd. En ja, door dit fantastisch mooie landschap. Ja, door het slechte weer krijg je wel heel veel honger. En dan kom je langs een oud schoolgebouw waar ze een café gemaakt hebben voor een soort ontmoetingsplaats. Nou, je kon er ook wat eten kopen. Een potje patat, dat geeft aardappelen, dus veel koolhydraten. Een beetje cola erbij voor de suiker. Dan kun je verder fietsen. Hier zie je het aan de buitenkant. Gewoon een oud schoolgebouw hebben ze omgebouwd. Dus wat dat betreft krijg je een tweede functie. Een paar kilometer verderop werd ik in één keer geconfronteerd met dit. Een Tibetaans-boeddhistisch klooster. De naam zal ik mij gewoon niet aan wagen om dat uit te spreken, want mijn Tibetaans is niet zo best. En ik ben er even wezen kijken en het was best heel interessant en heel mooi. Hier is de entree van de tempel. En dan kom je hier op het tempelplein en je kunt er gewoon naar binnen toe. En dat heb ik ook gedaan. Hier zie je die tempel aan de binnenkant. Rechts zie je een monnik die aan het mediteren is. Je kunt die man rustig laten zitten. Rustig, niet lastig gaan vallen. En hier zie je de gebedsrollen. Hè. Dat is ook echt Tibetaans natuurlijk. Hè. Indrukwekkend. En weer verder. Het Schotse landschap in. Ja, en het vee dat loopt gewoon los op straat. Hier twee jonge stiertjes. Die liggen gewoon op straat. Overigens, wat me ook opvalt, staat hier de container staat hier aan de weg voor de vuilnis. En dat is van het huis helemaal links. Als je dan 's ochtends de vuilnisbak aan de weg moet zetten, heb je wel een beetje werk. Uiteindelijk kom ik dan, nader ik dan de Scottish Borders. Dat is een bepaalde streek in Schotland die ten zuiden van Edinburgh ligt. Ontzettend mooi. Ook hier wordt weer reclame gemaakt voor het wereldkampioenschap wielrennen in 2023. Wat voor Nederland natuurlijk heel goed afgelopen is, want Mathieu van der Poel is toen daar wereldkampioen geworden in Glasgow. En ik had een camping uitgezocht en dan moest ik over dit pad 3 kilometer rijden. Ja, ik had al twijfels of die camping open was of niet open was. Uiteindelijk bleek hij toch na heel veel zoeken op het internet dat hij niet open was. Dus ik heb het pad voorbij gereden. En denk van ja, ik zie wel hoe ik het oplos. En ja. Nou, dus de bocht om en verder. En kwam ik in één keer hier en dan stond ik, ik zat ook nog op mijn telefoon te kijken. Van dichtstbijzijnde mogelijkheden. En er stond dan wel een B&B, een bed and breakfast. Maar die was dan geen prijs bij. Dus in principe is die niet beschikbaar. Ik denk, weet je wat, ik bel er gewoon even. Ik gebeld en die mevrouw zegt, kom maar naar beneden, dan praten we wel. Ik denk van, nou, als ik naar beneden kom, dan gaat het goed. En ik kwam bij dit huis uit. Een prachtige plek. En ik werd ontzettend gastvrij ontvangen met Engelse gewoonte, met thee, met een biscuit. Het was geweldig. Ik heb daar overnacht met een fantastisch mooi uitzicht. Aardbeien en bessen gegeten uit de moestuin. Nou, ze waren fantastisch. Heerlijk. Ja, en dan heb je nog kunst aan de muur ook nog. Hè. Dit is voor mij echte kunst. En dit is Lissy, de gastvrouw. Het was echt een fantastisch verblijf. Zo zie je maar weer. Het ene moment denk je van het komt niet goed. En het volgende moment komt alles weer goed. En dan heb je de meest fantastische plek. Die Scottish Borders, het is een ontzettend mooi gebied. Het is prachtig. Het is super mooi. Er wordt ook volop gemountainbiked. Hier zie je allemaal auto's met hele trailers vol met fietsen erop. Gegolfd, ja, dat hoort er gewoon bij. Je hebt wat meer insecten, want midden in het beeld vliegt een grote vlieg. En zo naderen we dan de stad Edinburgh.
Dit keer had ik ervoor gekozen om eigenlijk gewoon dwars doorheen te gaan en zo snel mogelijk verder. En ja, niet de stad te bezoeken verder. Dus dat is, op zich is dat denk ik best de moeite waard. Het is wel heel toeristisch, moet ik zeggen. En dat blijkt er wel hieruit natuurlijk. Hè. Een doedelzakspeler met ja. Ja, en veel drukte, heel veel drukte. Nou, weer een crime scene investigation. Dat was 2 keer kort achter elkaar. Ik moet zeggen, verder heb ik eigenlijk heel weinig dingen gezien. Ik heb me eigenlijk nooit onveilig gevoeld. Ik heb me eigenlijk heel veilig en heel prettig gevoeld. Ja, de grote steden, dat is hetzelfde als in Nederland. Daar moet je heel goed opletten. Maar het platteland, het was heel prettig. Dit was Edinburgh uit. Ik vond dat wel de moeite van een foto waard. Deze gebogen gebouwen met enorme aantallen schoorstenen. Typisch Engels natuurlijk. Hè? Typisch Brits natuurlijk. Dus ja. Nou, als je Schotland of Edinburgh voorbij bent, dan word je geconfronteerd met de Fort Bridge. De Fort Bridge, dat is UNESCO erfgoed. Dat is ook een fantastisch mooie brug is dit. En vroeger ging het verhaal, als een klus lang duurde, dan was het net het schilderen van de Fort Bridge. Want als ze klaar waren met het schilderen van de Fort Bridge, dan konden ze voorhand weer opnieuw beginnen. Zoveel werk was dat om deze brug te schilderen. Nou, later in de jaren, begin 2000, zijn er betere verfsoorten gekomen. En nu is het wat beter. Nu was er niet zoveel werk meer aan. Maar ontzettend mooi om te zien. Ze hebben daarnaast, want die Fort Bridge die je net zag, dat is voor de treinen. Daarnaast hebben ze er nog 2 nieuwe naast gebouwd. De middelste, daar ging ik over. Die was nu alleen beschikbaar voor bussen en voor fietsers. En de achterste die is voor wegverkeer. Om daar bij te komen bij die brug, dan moest je door dit ja, soort pittoresk dorpje. Heel gaaf om te zien. Nou, hier nog uit een andere oogpunt. Ontzettend mooi. Die Fort Bridge overgaan, ja, daar wordt er aangegeven dat je niet harder mag fietsen als 15 mijl per uur. Ja, ze hebben het hier in Nederland ook al over snelheidsbeperking voor fietsers. Nou, in Engeland heb je dat dus al gewoon. Nou, de brug over en kon daar geen camping vinden. En ik heb hier overnacht in dit Boar Lodge Hotel. Klinkt heel deftig. Het was een beetje oude troep eigenlijk. Maar ja, je ziet de rommel liggen achter. Dit was de voorkant en dit is de achterkant. Als je naar het dorp in gaat, dan kom je wel tegen. Hè. Je zit vlak bij het water en dan heb je heel veel van die meeuwen. Die meeuwen zijn ontzettend brutaal. En hier zit hij gewoon boven op de auto. En s'avonds ja, dan heb je wat tijd over. En dan ga je bij de bowlingclub ga je zitten. En dan ga je, want ze spelen hier bowling op een soort grasveld. Het is een soort jeu de boule. En dan heb ik een tijdje gemak gezeten op een bankje. Hartstikke relaxed. Superleuk. Nou, de volgende dag weer verder. Nou, je ziet het. Het was echt Schots weer. Regen. Veel regen. Dit doet een beetje herinneren aan Zweden met al dat gravel. Maar ja, ondanks die regen heb ik wel hele mooie gezichten ver. En het is ja, veel wind. En dat kun je zien aan het gras. Maar later in de middag werd het toch weer wat beter. In de vorm van dat het droog werd. De wind die bleef. Het was erg hard. En gecombineerd met het vele klim- en daalwerk. Pittig dagje. En ja, ik had dan een camping uitgezocht. En ik vond een beetje een bijzondere camping. Nou, hier zie je de foto. Ja, het is ontzettend mooi. En dit is de werkelijkheid. Want ze hadden allemaal van die soort hokken getimmerd. Dat was niet voor niks. Omdat net zag je op die vorige video zag je al ontzettend veel wind. En ja, ik heb mijn tent maar ook achter zo'n schutting gezet. En ik denk, neem niet zo heel hok in. Want die hokken die zijn eigenlijk voor caravans en voor campers. Maar dan sta je een beetje uit de wind en dan kun je een beetje koken. Daarachter was je dan een toiletgebouwtje met stromend water en warm water. Dat was prima. Dus achter de schutting koken. Want dus heb je een beetje beschutting. Dat je een beetje blijft je gas aan. Die emmer was van de camping. Het was makkelijk om je spulletjes in te doen. En ja. Want als ik op een camping ben, dan loop ik altijd even een beetje rond te kijken. Van, hier heb ik een stoel en daar heb ik dit wat ik kan gebruiken. En de volgende ochtend zet ik alles netjes weer terug waar ik alles van gepakt heb. En ja.
supermarkt. De Co-op is toch mijn favoriete supermarkt. Even boodschapjes doen. Je ziet hier mijn fiets, de deur en de ATM. En een camera, dus alles staat netjes in beeld. Dus dat is wel veilig. En weer verder. Ik kwam nog dit tegen. Het waren oude auto's, dat triggert me altijd. Dat waren met Nederlandse kentekens. En er was dus een stelletje Nederlanders die waren een tocht aan het rijden in Schotland. Even een praatje meegemaakt. Nou, dat leken aardige mensen. Maar ja. Waar de Engelsen jou heel rustig en netjes passeren. Ze houden eigenlijk altijd een meter, 1,5 meter ruimte tussen je. Kwamen deze Nederlanders vlak langs me heen geraast, vol gas, alsof ze een race aan het rijden waren. Was toch wel minder, moet ik zeggen. Wat dat betreft, ik heb toch wel heel veel respect voor die Engelsen. Die gaan toch wel heel zorgvuldig en netjes met elkaar en met jou om. Ik vond dat wel heel prettig. En dan word je geconfronteerd met landgenoten die dat toch weer minder doen. Het was wel een beetje een deceptie. Koeien, ze blijven nieuwsgierig en belangstellend. Een oud trekkertje bij een koffiehuisje. Ja, daar zijn ze hier wel gek op om die oude spulletjes dan bij zo'n koffiehuisje neer te zetten zo. En heel gezellig, even lekker even wat gedronken, wat gegeten. Ja, zeker als het zo regenachtig is, dan is dat onderweg, is dat als je daar buiten moet zitten, is dat best lastig. Is dat koud en nat. Dan ben je blij als je ergens even binnen wat kan eten en drinken. En de wegen, ja, ze zijn pittoresk, maar ja, omdat ze zo mooi zijn, is het soms ook best druk. En dan moet ik zeggen, dat is wel minder is dat. Maar ja, het is helemaal zo en je moet je eigen daar aanpassen. En je ziet hier die hekken en je ziet op het bord al staan, de snow route. Ik had mij gelukkig niet zo heel erg in de route verdiept. Ik denk van, ik wist wel waar ik heen moest rijden, maar niet in het hoogteprofiel. Had ik mij er niet zo in verdiept. Nou, en vaak kun je beter op een manier weten wat je te wachten staat. Want er stond me een gigantische uitdagende dag te wachten met heel veel klimwerk. Maar wel met waanzinnige mooie vergezichten. Het was slecht, je ziet het aan mijn bril. Het is een en al regen, dus regenpak aan en verder gewoon fietsen en gewoon verder gaan. En dan, het is niet anders. Je kan het toch niet anders maken en gewoon verder. En de omgeving, het is wel heel mooi. De nevel, het maakt het ook wel een beetje mysterieus. En hier was een man met zo'n Lotus Super 7. Die was ook over deze weg aan het racen. En er ging maar een hele grote bocht iedere keer omheen. Want hij reed iedere keer op en neer. En hij deed het gewoon in zijn overhemdje. Terwijl ik gewoon helemaal want het regende behoorlijk in een regenpak. Dus ja, misschien moet je er ook een beetje aan wennen. Ja. Maar ja, hier doe je het voor, hè. Hiervoor, dit was wel waarvoor ik naar Schotland was gegaan. En het is echt fantastisch. Nou, dit zijn de borden die je liever niet ziet. 12%. Ja, dat was klimmen. Uiteindelijk was het de Cornwall Pass, 670 meter. Dit is de hoogste pas die geasfalteerd is in Engeland. En je ziet hier het profiel. Hij kwam heel langzaam, liep hij naar boven en later ging hij met die 12% ging die pittig omhoog. Ja, nou, dit was wel even pittig. En je hebt hier gewoon een skistation met een stoeltjeslift. En hier stond bovenop dit is niet het hoogtebord, maar dit is een bord waar je van de ene provincie of ene district naar het andere district gaat. Het was hier ook ontzettend slecht. Ontzettend slecht. Ja, je kunt haast niks zien. Maar iets verderop was het weer wat beter en dan ging het weer. Een bed and breakfast genomen in Braemar. Heel pittoresk ding met een prachtige kamer. Moet kijken. Ik kan daar meteen ook al heel snel een ontzettende teringsrooi van maken. Ja, dat lukt me altijd heel goed. Dat is een fantastisch ding. S'avonds het stadje in en voor het stadje, dorpje in. En dan zie je hier, dat is dan 100.000 welcomes to the Braemar Catering. Dit is een soort stadiontje waar ze de Highland Games houden. Met hierachter links een klein huisje. En dit huisje zit dan de koninklijke familie. Want de koninklijke familie die komt hier heel vaak op bezoek. Ik heb dat later even terug zitten zoeken op internet. En dan zie je heel veel filmpjes en zo van de koninklijke familie die hier is.
Dus ja, heel bijzonder om dat ja, gewoon te bezoeken. Het kasteel. En weer verder. En de man van de bed and breakfast had me al gewaarschuwd. Het zou een zware dag worden. Een loodzware dag. Maar wel ontzettend mooi. En je ziet het hier al, de Snow Roads. Ja, nou, dat is, kijken, 20%. Iets verderop was het echt 20%. Dus mijn Garmin gaf het al aan, vuurrood. Dat is helemaal foute boel. En dus kwam een busje naast me rijden en het raampje ging naar beneden en die zegt van, wil je meerijden? Ik kon het fiets achter in het busje neerzetten. Ik zeg, nee, ik ga hem rijden, ik ga hem zelf doen. En dan moet ik maar lopen, dan loop ik maar. Maar dit wil je niet missen. Dit is zo mooi. Dit is zo ontzettend mooi. En ja, hiervoor doe je het. En ja, het was zwaar. Heel zwaar. Maar uiteindelijk kom je dan uit op het skistation. En dit is het Les Ski Center. En het is iets minder hoog als de vorige berg. Maar het waren wel 3 gigantische pukkels die ik over moest. Dus deze dag die was nog veel zwaarder als de vorige dag. En ja, dan moet je wel weer naar beneden. Je ziet hier, verderop zag je hoe dat naar beneden ging. Het is ontzettend mooi. Ja, en dan zie je eigenlijk zie je weer eens een keer wat Schotse hooglanders. Ik probeerde met mijn fluitje aandacht te trekken, maar ze gingen rustig door met grazen. Even een kopje koffie drinken in een café buurthuis, wat helemaal ingericht was met het thema brandweer, brandweermannen. Allemaal helmen vanuit de hele wereld, super leuk om te zien. Leuk praatje gemaakt met die mensen, met die vrijwilligers. En, ja, het is ontzettend mooi. En dan door naar Grantow-on-Spey. Nog 5 mijl. Ja, je vergis je eigenlijk iedere keer erin. Hè? Je denkt 5 kilometer, maar het is 5 mijl. Dat is toch 1,6 kilometer. Dus het is nog een stukje verder. Maar dus, dat ging verder prima. Een camping daar zo, stond daar naast Nederlanders. Je kom natuurlijk overal tegen. En s'avonds was het ja, een beetje oranje gloed onder de wolken. Heel bijzonder. Ik denk, wat is dat? Ik drong helemaal niet er maar door. Nou, de volgende dag werd me duidelijk. Want aan de andere kant van de heuvels was er een gigantische bosbrand. Echt enorm. En ja, dat had nog even gevolgen voor mij. Want ja, de volgende dag, ik ging bijtijds verder. Ik zag wel bij de supermarkt zag ik deze mannen, die brandweerlieden, die kochten van alles, koffie en drinken. En de sirenes, de lichten stonden aan en verder is niks. Maar het drong niet om me door. Ik ging verder mijn route en kwam dit bord tegen, police, road closed. En ik van, nou, het zal wel goed komen. Even met een local gesproken, ja, er waren branden. En hij zei, maar ik denk dat je er langs kan, dus... Ik heb het risico genomen en na 7 kilometer kwam ik tot de conclusie. Kwam ik weer iemand tegen die zegt van je kunt er echt niet langs. Het is echt heel erg. Omgekeerd en 1,5 uur later was ik weer terug bij dezelfde supermarkt. Er stonden deze motormuizen stonden er. Nog een praatje meegemaakt, heel erg leuk. Hele aardige en vriendelijke mensen. Bij de supermarkt nog maar weer wat gekocht. Een kop koffie en een broodje en daarna... Ja, dat het echt serieus was, bleek wel, want er kwamen nog veel meer brandweerauto's. En ja. Een andere route gemaakt in Komoot en weer verder gegaan. En hier zie je in de verte zie je inderdaad daadwerkelijk nog steeds de branden. Ja, nou die andere route was op zich die mooi, maar ja. En je komt er ook leuke mensen tegen. Dit is een Frans echtpaar wat al overal was geweest. Die had op Cuba gefietst, in Rusland gefietst. En gewoon fietsen van de Decathlon, hè. Niks, geen dure fietsen. Man was zijn bidon verloren, had geen water meer. Het interesseerde hem niks, ze waren heel makkelijk. Deze mensen waren al 75 jaar oud en die gingen nog overal naartoe fietsen. Dus wat dat betreft, ja, prima. Ook weer roadblocks, maar gelukkig open voor cyclists. Dus ja, en ik zeg, deze route was wat minder, want er ging een stuk heel langs de snelweg. Maar ja, dus kijk, en hier was de summit 405 meter hoog, terwijl ik de dag ervoor 680 meter had. Dus, en dit ging heel geleidelijk gelukkig en mooie spoorbruggen.
Ja, je ziet er heel veel omleidingsborden en routes. En ik denk van, oh my god jongens. En dat bleek ook wel. Want ze zijn hier die hoofdweg zijn ze aan het aanpassen, aan het verbouwen. En daar moest ik ook langs. Dus nou, dat was wel even iets. Was jammer. Want die route waar ik dus niet terug moest, waar vanwege die bosbrand, ja, dat was een super mooie route. Volgens de boeken en zo. Dus nou ja, maakt niet uit. Uiteindelijk verder richting Inverness. En in Inverness werd ik weer geconfronteerd met een roodblok. Nou, weer omdraaien. De stad door. En ik ben meteen doorgegaan en kwam ik bij de brug. Weer een roodblok. Nou ja, gelukkig gooi je via de andere kant. Oversteken, dat was geen optie, want het was een ontzettend drukke weg. En dus weer terug onder de brug door en aan de andere kant, andere voetpad. En dan naar de overkant. En dan langs het water richting de camping in Dingwall. In Dingwall had je een camping van de Camping en Caravan Club. Dat is, ja, die kom je wel meer tegen. Die wordt dan beheerd door vrijwilligers. Die mensen die zijn prima. Het is heel netjes, heel schoon. Maar ze hebben wel hun eigen regels. En ze zeggen hier plek 75. Dus een bordje tussen bordje 75 en die witte paaltje. De tent moet daar precies tussenin staan. Nou, ik heb hem dus maar precies ertussenin gezet. Want ik had 11, 12 jaar geleden al een keer eerder zo'n ervaring gehad. En toen had ik dat niet gedaan. En toen kon ik hem wel afbreken en opnieuw opzetten. Dus ja, als men dat graag wil, doen we dat gewoon. Het station. Dreigende blikken. Nou ja, we zouden het ook niet droog houden. Maar ja, hier doe je het voor, hè. En onderweg kwam ik Michelle tegen. Michelle, een vrouw uit Canada. Ze was in januari gestart in Portugal. En heeft helemaal de tocht van Portugal via Frankrijk overgevaren naar Land's End. En dan helemaal naar John O'Groat lopend afgelegd. Ze heeft dan een soort kinderwagen waar ze al haar spulletjes in heeft. Ze doet heel veel wild kamperen. En een week later, nadat ik in John O'Groat was gearriveerd, is zij gearriveerd. Ik heb haar op Facebook gevolgd en super gaaf. Hele aardige, hele gedreven vrouw. Super leuk om die te ontmoeten. Dit zijn de ontmoetingen die zo'n reis bijzonder maken. Ja, en dit zijn de uitzichten die zo'n reis bijzonder maken. Hoe gaaf. Het postkantoor. Meestal is het postkantoor gecombineerd met een winkel. Hier was nog een los postkantoor. Dus ja. En ja, bij het tankstation stond ik even om wat spulletjes te kopen. Wat te eten, wat drinken. En er kwam een jongen aangereden op een swapfiets. Ja, een praatje maken. Het bleek Felix te zijn. Een Duitse jongen. En die had gewoon een swapfiets gehuurd. Die swapfiets, dat zijn van die fietsen die studenten in de steden in Nederland en blijkbaar overal kunnen een soort huren, leasen. Hij had zo'n ding en hij was daar ook mee naar John O'Groat gereden. En hij ging fietsen, nou ging hij weer terug naar Duitsland. Hier was een stuk van zijn spatbord was afgebroken en zijn bagagedrager was afgebroken. En dit was alles wat hij bij zich had in zijn rugzak en in zijn voortasje. En ja, zo fietste hij. Hij deed heel veel wild kamperen, eigenlijk alleen maar. En ja, dus ja, het sprookje dat je alleen maar op hele dure fietsen en op hele geavanceerde fietsen zulke tochten kan maken. Klinkklare onzin. Op de eenvoudigste fietsen kan het. Het heeft alles te maken met doorzettingsvermogen, wilskracht, gezondheid en ja, bijzondere kerel. Gaaf, heel gaaf. Weer verder. En ja, ik had eigenlijk bedacht om onderweg, en je zit nu in het noorden, dus hier is heel weinig. Het is ontzettend mooi, het is ontzettend ruig. En hier heb je de Crashkin. Ik had op internet gevonden dat je hier kon overnachten, maar ja, hij bleek gesloten. Het was overigens ook slecht weer en het was ook nat. En ja, dan ben ik nooit zo enthousiast om te gaan kamperen. Maar ja, weer verder. En je ziet ook aan deze foto hoe slecht weer het was. En Alt-Nara verder. In mijn ogen kwam ik dan weer langs een andere camping. Waar ik dan als tent met mijn tent niet kon staan. Omdat daar geen sanitaire voorzieningen zijn. Wel, ik denk dat dit een van de mooiste
camper en caravanplek is. Want ja, het dichtstbijzijnde supermarkt is 35 kilometer verderop. Je staat aan een meer. Het is daar eindeloos rustig, stil. Het is daar prachtig. Super mooi. En ja, wat ze ook daar veel doen is vliegvissen. Hè. Dat was ik in Zweden, was die mensen ook al tegengekomen. Dat zag je hier ook. En met de regenachtige weer, dan doen ze dat heel veel. En dan vissen ze op zalmen. Hè. En de schapen die rennen daar voor je uit. De auto's weten ze wel wat ze moeten. Fietsen is er altijd, blijven apart. Uiteindelijk had ik via Booking een glamping. Ja, ik had zo'n hutje kunnen huren. Ik was er heel blij mee. En de fiets kon binnen staan. En je ziet erboven zie je allemaal potten met soep staan. Die man had van allerlei dingen kon je er kopen. Je kon daar de gitaar pakken, je kon er spelen. Van allerlei voorzieningen had hij. Super aardige kerel. En het was hij bestierde dat als een bed and breakfast. Alleen het breakfast, dat was een doe-het-zelf breakfast. Alles stond klaar. En voor mij was dat dan keurig in veganistische vorm. En dan moest je dat zelf klaarmaken, 's ochtends. Nou, dat was me aardig gelukt, behalve het roosteren van brood. Dat was een beetje te lang, had een beetje te lang erin gezeten. Dus het smaakte uitstekend. Overigens, op zo'n Engels breakfast. Ik fiets er heel erg goed op. Ja, er zijn er ontzettend veel koolhydraten en ja, dat gaat u prima. Verder naar Betty Hill. Je hebt daar allemaal van die heuvels, Betty Hill en noem maar op. Er zijn 4 van die grote heuvels, dat is super gaaf. En uiteindelijk kom je dan op de North Coast 500 route uit. Dat is een route, de North Coast 500 is een route voor automobilisten van 500 mijl. En die voert langs de kusten van het noordelijke gedeelte van Schotland. Heel populair. Niet bij de Schotten, maar wel bij de toeristen. Want ja, die Schotten zeggen van vroeger lagen die wegen er ook. Toen was het lekker rustig en nu hebben ze dat een naam gegeven en nu komt iedereen die route rijden. Maar ja, je rijdt over zulke wegen. En ja, met de fiets is het heel mooi, maar met de auto natuurlijk ook. Het is best, toen ik fietste viel het wel mee. En ja, er staan gewoon boerderijen langs aan de weg. En ja, het is altijd gezellig als een paard even je toekijkt. Hè. Dit was een Engelsman die in Zuid-Korea woonde. Een ontzettende mafketel. Ik heb even een praatje meegemaakt. En ja, die man die zat echt te martelen. En het was echt best warm. Hij had zich heel warm aangekleed. En ik zeg tegen hem, je moet wat dingen uittrekken. Want zo gaat het niet goed. Nee, dat deed hij helemaal niet. En, nou. Maar ja, je komt ontzettende bijzondere mensen tegen. Dat zullen ook wel sommige mensen van mij zeggen, denk ik. Hier zie je weer een bord. Het is overal aangegeven van die NC, North Coast 500. En John O'Groats staat op de borden. Nou, voor een kopje koffie drinken kwam ik dit stel tegen. Die waren in John O'Groats gestart en die gingen naar Land's End fietsen. Een man met een vrouw. Die vrouw is nogal ingepakt tegen de insecten. Ik heb van de insecten totaal geen last gehad. Dus zij hebben op een tandem, ik vind dat ze opvallend weinig bagage bij zich hebben, maar hoe ze dat verder doen, geen flauw idee. En je komt onderweg de meest bijzondere dingen tegen. Als je de bord eens even goed bekijkt. Dus een gun and rifle makers. Dus hier worden gewoon geweren en gemaakt. Maar ja, je kent ook je visvergunning te kopen. Dus wat dat betreft, het is ja, bijzonder. Een begraafplaats in de buurt van John O'Groats. In het volgende deel zal ik hier nog op terugkomen op deze begraafplaats. Want dat is toch eigenlijk veel bijzonderder dan dat ik in instantie in de gaten had. En uiteindelijk ben ik aangekomen in John O'Groats. Mijn bestemming. Dit was een stuk prettiger en een stuk relaxter als Land's End. Veel minder kermis. Er zijn wel mensen. Er worden volle foto's gemaakt. En er staat hier op het bordje 874 mijl. Ik ben een stuk verder gereden, want ik heb veel meer omgereden. Ik ben meer via Wales gegaan, via het Lake District. En de 874 mijl, dat is de kortste weg. Maar het is hier heel veel mensen. Een hele relaxte sfeer. Zoveel anders als Land's End. Zoveel leuker. Het was echt heel bijzonder. Het was super bijzonder om deze tocht te beëindigen hier op deze plek. Moet je kijken hoe ontzettend mooi het is. Prachtig. Ik had voor deze foto meteen even al mijn kleren uitgedaan en in
in mijn korte shirt, korte mouwen. Ik denk van, dat staat mooi op de foto, want het was toch frisser als dat als op deze foto blijkt. Gauw nog even boodschappen doen, net voor het sluiten van de lokale supermarkt. En de supermarkt, ja, ze hadden heel weinig spulletjes. Maar ze hadden nog wel benzine, maar ja, ik heb het niet nodig. Maar het is, ja, het ziet ook heel veel. Het is net een beetje als in Zweden. Het is allemaal heel beperkt. En als er iets is, moet je meteen kopen. En op de camping, ik kwam hem weer tegen. David, onze Fransman. Hij was een dag eerder gefinished als dat ik gefinished was. We hadden via social media wat contact met elkaar gehouden. En hij had een dag op me gewacht. Hoe gaaf. Ontzettend. Ik vond het super leuk dat hij er was. Toffe kerel. Ik was naar Liverpool geweest. Hij naar Manchester. Kun je zien aan zijn muts. Hè? Tenten naast elkaar opgezet. En s'avonds met z'n tweeën naar dit hotel gegaan. Seaview. En met z'n tweeën hebben we daar heerlijk gegeten. Lekker gedronken. En daarna gingen we weer terug. En werden we getrakteerd op dit blik. Deze prachtige zonsondergang. Hoe mooi kan het zijn. En dan ziet het vanuit je tent ziet het er zo uit. Super gaaf. Ontzettend mooi. Ja, dit was wel een hele mooie afsluiting van deze route. De route Land's End, John O'Groat, het heeft me echt gebracht wat ik ervan verwacht had. Ik vond het een fantastische route. Ik heb daar fantastische mensen ontmoet. Prachtige routes gereden. Alles wat ik bedacht had, dat heb ik aangekomen. Dit is de samenvatting van het geheel. Ik ben gereden via Midden-Engeland, dus deel 2. Het Lake District in Schotland en daarna in John O'Groat aangekomen. Ik heb het gedaan op de route van de British Best Bike Ride. Maar ik heb naar eigen inzicht aangepast naar Komoot. Niet zoveel als de vorige keer. Het was 950 kilometer dit deel. 10.000 hoogtemeters. 7 regendagen, dus meer dan 60% regen. Ik had geen pech. Als ik nu de hele John O'Groat, Land's End John O'Groat samenvat. 21 dagen heb ik erover gedaan. 1900 kilometer. 1750 hoogtemeters. En 9 regendagen. Dus uiteindelijk ik vond het echt heel erg de moeite waard. Ik vond het echt, sowieso de hele tocht. Het is ontzettend. Ik ben, En de spreuk van deze tocht. Een beetje regen. Houdt de fietser niet tegen. Nou, vond je deze video leuk? Geef me een duimpje. Abonneer op mijn kanaal. En dat is goed voor voor het algoritme van YouTube. Dan word ik sneller gevonden. Dus, volg me op al mijn social media kanalen. En kijk ook deel 4. En als je deel 1 en 2 niet gekeken hebt, kijk die ook nog even terug. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.